Wat doet hij nou, hè? Ja, wat is er nou? Kukkeleku. Kukkeleku. Wat doet hij nou? Water, hè? Kukkeleku. Wat doet hij nou? Wat doe je? Oh. Dit vis? Je moet niet uitspugen. Kukkeleku. Dat doe je niet zomaar. Kijk. Goed zeg, als ik niet wil. Of gewoon midden in de woonkamer met mijn ouders. Nee, niet lekker. Hij doet toch niks? Hij doet niks. Ja. Had ik het in je gat begrijpen? Had ik het in je gat?